In het oude beziekerscentrum op Schiermonnikoog is een expositie te bewonderen die in het teken staat van het waad. Deze expositie is een initiatief van de Waddenkunstkring, die dit hier 24 jaar bestaat. Het zijn kunstenaars die begaan zijn met het wad. Die vinden dat heel belangrijk. En dan kan je aan de ene kant denken van, dan kan je heel geëngageerde kunst laten zien. Maar je kan ook de schoonheid van het wad laten zien. En dat doen we graag. En waardoor mensen in de gaten krijgen, dit is belangrijk om te blijven behouden. Het is ook goed dat het werelderfgoed is. En ze moeten er zeker niet onder gaan boren. Dit is van Jaap Knip. Die is prot op Ameland. En die neemt altijd tussen mij als het hoe het gaat. En dan alles wat er op stongen lijkt, dat neemt hij mee. En dan maak ik er vogels van. We komen straks nog wel eens wat oorstee zien. Maar het is fantastisch dat hij dat onder de aandacht brengt. Minne onnes is vlucht op het waad. En dat komt waarom in zijn schilderijen. Die het ook in het oude beziekerscentrum hingen. Dit is ook van mij. Als ik het zeggen. En het wat met eiland Schiermonnikoog op de achtergrond. Dat is bij Peers op Mottergat of Wierum, oer de dik. En de juiste eiland zal lezen. Ik ben onder de dik geboren. Ik had zo hard in het bloed zeker. Het ken het oors. En het spreekt me aan wat de kunst, wat de waddenkunst in de doelstelling is. Dus ik doe graag mee. De kunstenaars krijgen een soort mooie reacties op de expositie. Het heeft duidelijk een beeld dat er goede dingen en negatieve aan de Wadden te vinden is. Alleen met de afvalwerken bijvoorbeeld. En een echt heel mooi schilderij. De kleuren mooi. Prachtig. Ja, het is een heel mooi initiatief, want je ziet hier echt heel mooie schilderijen en ook kunstwerkjes. Dus, Hoe het leeft onder de mensen. Want er was daarnet een meneer die uitleg gaf van de bedoeling van deze tentoonstelling. Om de Wadden te beschermen eigenlijk. Dus ik vind dat wel een belletje doorrinkelen van het moet, het is nodig. En dan vind ik dat ook nog dubbel interessant om te kijken. Tot hoe lang kunnen mensen hier naartoe? Tot en met 21 augustus. En dan is het echt klaar.